Volle mindere ouders brengen haar been naar de opvang. Daardoor is de omzet van Sisa in 2 jaar tijd flink weer omroen. Van 15 miljoen euro naar 10 miljoen euro. Dit had nou als gevolg dat 108 van de 328 mensen haar een baan verliezen. 1,5 jaar geleden is de uitstroom van kinderopvangouders die opzegden om reden van de versobering van de bijdrageregeling. Nu merken we heel erg dat het is om reden van werkloosheid. Kennelijk is er tussen december 2012 en januari 2013 hebben ouders toch nog eens hun uitgavenpatroon onder de loep gehouden. En hebben we een hele procentueel veel opzegging van de kinderopvang gehad. Zoveel dat we toch in januari vrij snel om tafel zijn gaan zitten en gezegd van we willen een gezonde organisatie blijven. We willen op die kwaliteit in blijven zetten. En dan moeten we onze organisatie daar ook op blijven inrichten. Sisa houdt op met de Tuskenkwalse opvang. Verder verdwijnen 10 Lietse vestigings van de Boetenskwalse opvang.